Zo. Daar moet ik niet meegaan, hè. Waarom niet meegaan vanaf? En Als jij shoe. mooie foto's maakt, dan moet ik niet meegaan. Ja, ja, deze allemaal groenten. Zo. Allemaal groentes? Ja. Voor, En die gaan mee naar Thailand, die ja, groentes? ja, ja. In dat klein kastje? Voor naar moeder kijken. Ah ja. Ja, zo. Natuurlijk. Deze Thaisko. Deze mooi. Ja. Zo. Deze foto's aan het maken, voor de moeder. Ja. Ja, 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 goedemorgen. Zo. Zo. En hoe wist ze die dan deur? Ja, maar ze gaan, hè. Dus. Oh ja, Ja. Deze komkommers. Zo. Voilà, zo. Lange boon, ik weet het niet. Alleen bladeren. Ja. Ik zeg, als zij in Thailand is, hè. Dag mama. Ja. Allee, broer en broer Dag, van mama. de vrienden. Dag, Ja, mama. zo. de buren. Ja, broer, hè? De buurt. Broer. Zo, allemaal van Thaise groenten. Ja, zo. Allee, Als zij in genoeg. Thailand is, zullen we wel even wonen, wel oké.